Ik sta tussen twee bijzondere middenvelders. De een is begonnen met betaald voetbal in Rotterdam en de ander is pas kampioen geworden in Rotterdam. Deze man hier heeft een ideale carrière. Ik bedoel, Sparta, Heerenveen, spelen in de Serie A, Premier League. Tegen clubs als Juventus, Inter Milan, Chelsea, Liverpool, Arsenal. Ben jij nog zenuwachtig te krijgen tegen een tegenstander? Ja, altijd. Ja, natuurlijk. Een beetje zenuwen zijn altijd goed. Vooral tegen de grote ploeg, grote stadions. Dan als je daar binnenloopt, beetje kippenvel. Maar het gaat snel weer weg als je bezig bent. Maar het begin is wel een beetje zenuwachtig. Mooiste stadion tot nu toe? Old Trafford. Ja? Ja, groots. En wat was je hoogtepunt afgelopen seizoen? Een goal tegen Manchester City uit. Laatste minuut, gelijkmaker en door het dolle heen tegen eigenlijk heel de wedstrijden niet aangekomen. En dan laatste moment goal maken is geweldig. Nice. My man, kerstverse kampioen. Ja. Hoe vaak ben jij gefeliciteerd sinds dat je kampioen bent geweest? Doe maar 10.000, ik doe maar gokken. Ik heb gehoord, je hebt die schaal gewoon thuis, gewoon lekker fruit erop, alles erop en eraan, lekker chillen zo. Nee, hij is volgens mij bij Dirk of bij de trainer, ik weet niet waar hij is. Je gaat nu Champions League spelen. Ja man, ja, welke man. Club hoop je tegen te spelen? Voor mij maakt niks uit. Het mag gewoon een mooie club zijn. Eentje, maar is toch wel eentje waarvan je zegt, ja man, daar speel ik meestal die FIFA dingen en nu... Barca. Barca? Barca. Ja? Ik denk dat het tijd is man, voor de eerste challenge. Hoe is jullie trap? Met rechts redelijk, met links wat minder. Uitstekend. Voor mij is links goed, rechts kan beter. On point, oké. Okay. Swag on. Deze moeten jullie van mijn hoofd afschieten. Waar? Ik ga daar staan. Iets voor de goal, jullie op penalty stip. Heb je iets voor je gezicht ook, of heb je vertrouwen? Hoezo, vind je dat ik grote neus heb? Nee, maar... Die heb ik wel. Hoe heet jij? Stef. Luca. Stef, jij bent met Martin, jij bent met Tony. Ja. De bedoeling is om zo meteen die hoed van mijn hoofd af te schieten. Ja. Tussen jullie twee, steen, papier, schaar, wie die gaat beginnen? Oeh, dat betekent... Ja, jij mag beginnen. Ja. Oké. Okay. Degene die verliest, krijgt een lekkere piek op zijn oren. Of... Nee, hij zal mijn gezicht zijn. Nee. Die was wel raak, denk ik hoor. Amigo, hij was hier. Ja, winnaar. Sorry, maar ik geef hem aan, deze. Twee jongens uit jullie selectie hebben net een portret gemaakt van iemand uit de selectie. Ze kregen 1 minuut de tijd om iemand zo goed mogelijk na te tekenen. Degene die als eerste raad heeft gewonnen. Ja? Er zijn 2 schilderijen. Zijn jullie ready? Ja. 3, 2, 1. Dost. Zoet dan, zoet. Oh. Zoet. Ja, deze is voor Tony. Zoet? Waarom is dit zoet? Hij is een kippen. Goal met de baard. Kippen. En de baard, denk op hem. Deze heeft Bas Dost gemaakt. Bas Dost, ja, kwaliteit. Volgende. Bas Dost. Snijder. Snijder. Tegelijk komen. Nummer 10 deed het hem. Ja, deze heeft Steven gemaakt. Hij heeft wel die quality, hè? Je piek bij. Je hebt me gewonnen. Wacht even hoor. Van die lekkere oren. Hij doet alsof het niet pijn is. De grote oren, zei je dat dan? Nee, ik zei even lekkere oren. Hij maakt zomaar. Ik heb een volgende challenge voor jullie. Eentje is zometeen verdedigen. De andere is aanvallen. Ik ben benieuwd wie van jullie de mooiste Schwalbe kan maken. De mooiste Schwalbe. Oké, kom. Ik kan moeilijk aan jullie vragen wie natuurlijk gewonnen heeft. Ik vind zelf
heb ik wel een voorkeur. Maar ik wil even een paar namen horen. Wie heeft het beste gedaan? Tony Fiona! Het is duidelijk, Tony heeft deze gewonnen. Hier krijg je geen prijs voor ofzo. Wat is de voetbalhoofdstad van Nederland? Rotterdam. Voetbalhoofdstad van Engeland? Londen. Wie van jullie twee gaat deze video afsluiten? Tony, ik geef Tony de eer. Als kampioen mag je de afsluiten. Er nu al legendarische woorden zijn. En jou? Blijf het volgen. Sofian Tozani, grote broer van me. Blijf het allemaal checken. En zo naar iedereen, man. Duimpje omhoog. Yes. Hey.